Hier zit een meneer neer de fietsenpaad. Hij heeft zich wel slim een plekje uitgezocht. Goedemorgen. Goedemorgen. Mogen wij even storen? U mag wel even storen, ja. Mag ik vragen wat u aan het doen bent? Jawel, wij doen een onderzoek naar het gebruik van apparatuur op de fiets. Ah, Telefoon, onder andere, meestal telefoon, hè? ik zal me eerst even voorstellen, dat is wel zo netjes, hè? Ja. Bas van der Zwaan, L1 televisie. Oké. Komt u hier uit de buurt? Nee, ik kom vanuit Deventer. U bent vandaag al vanuit Deventer hier naartoe Ja, Nou, we zijn om 8 uur vertrokken vanuit Deventer. En we zijn hier om 10 uur begonnen met waarnemen, oké. zoals wij dat noemen, hè? Dus we noteren netjes of mensen al of niet hun telefoon gebruiken op de fiets. Ja. Nu is het vandaag een zaterdag. Ja, Dat betekent dat... Hop. Morgen. Morgen. Ja, ze gaan hard tegenwoordig, hè? zeker weten. Ik zeg, het is vandaag zaterdag, dan zijn er... het is ook al vakantietijd, dan zijn er geen scholieren op pad. Nee. Ik zie wel eens de jeugd van tegenwoordig op een fiets zitten. Ja. Met de armen over elkaar. Ja. Met de telefoon in de hand. Ja. Dat zijn trouwens niet alleen de jongeren. Ja. Wat zijn nog meer dingen waar u op let? Want u zegt de apparaten, hè? Ja, wij noteren dus wat ze met de telefoon doen. Daar kun je verschillende dingen mee doen dus op de fiets. Je kunt hem gewoon passief aan het oor houden. Je kunt hem alleen in je hand houden en naar kijken. In de hand en alleen kijken, ja? Ja, Actief bezig. Wat is actief bezig? Dat ze aan het typen zijn? Of, ja. aan... En dan praten. Hè. Dus ja, combinatie van kijken, praten, typen. Dat is het ongeveer. Oké, en voor wie of voor wat doet u dit onderzoek? Wij doen dit onderzoek in opdracht van Rijkswaterstaat. Het is een landelijk onderzoek. Ja? Het wordt zowel voor de fietsers gedaan als voor de auto's. Maar u houdt alleen fietsers in de gaten? Deze locatie doen we nu vandaag alleen hier de fietsers. Oké. Ja, op andere locaties in het land doen we soms ook de auto's. En waarom doet u dit? Omdat ik het ook werk vind en het verdient, zoals ik het zeg. Ja, Oké. het verdient. Dus, maar ik ben al lang en breed gepensioneerd. Maar dit is op oproepbasis. En je krijgt dan een verzoek van het verkeersbureau. Dat in de opdracht van Rijkswaterstaat dit werk doet, uitvoert. En dan kun je intekenen en dan kun je wel of niet gaan werken die dag. Als je zin hebt of tijd hebt. Hebt u enig idee wat ze daarmee gaan doen? Jazeker. We hebben het voor onszelf al eens geturfd. 5% Ja? van de fietsers en de automobilisten zit onderweg, al sturend, op een telefoontje. Ik geloof het meteen. 5%. Ja. Als je dat omslaat naar het aantal bewegingen, fietsen, auto's per dag, stel dat op 1 miljoen in Nederland, 5%, zijn er 50.000 mensen die in de auto zitten te klooien met een telefoon. Ja. 50.000 keer kans op een ongelukje, hè? Maar dat kan dus, hè, met je telefoon in je hand sturen. Dat is niet veilig. Dat is de reden dat Rijkswaterstaat graag wil weten of het nou erger wordt of dat het minder wordt. Hè? Dus dat ze hun campagne, hun voorlichting daarop aan kunnen passen. Oké. Ik heb zelf het idee dat het wel iets beter wordt. Dat mensen inderdaad gaan snappen dat ze het niet moeten doen. Oké. Ja. Boeiend. Ja, ik vind het leuk werk. Nou ja, dat dat blijkt ook wel, want u weet van de hoed en de rand. Voor hetzelfde geld staat u hier omdat het betaalt, omdat het whatever. Lekker kruisje zetten, Ja. in het zonnetje. Nee, maar ik vind het ook wel leuk om er inderdaad een keer iets over na te denken, een beetje mee. Ja. En gelukkig heeft u een plekje in de schaduw gevonden. Ja, ook dat. Ja, ik combineer het een beetje. Nou, Hey, en heeft u het zelf wel eens gedaan? wat?
Ja, wat denkt u? Eh, Op de fiets met op een de fiets telefoon in de nee, hand? Nee, met een telefoon in de hand heb ik nog nooit gepresteerd. Nee, dat vind ik veel te ingewikkeld. Nee. Ik ben niet zo'n digibet Nee, ook. nou, gewoon een telefoontje gebruiken. Maar ik heb net nog naar mijn vrouw geappt dat ik lekker in het zonnetje zit. Ja, toch ook wel een... Nou, maar ook bewust een beetje in de schaduw. En de schaduw. En er wordt goed voor u Ja, gezorgd? ze heeft netjes eten en drinken voor me klaargemaakt. Kijk, kijk. Kijk, bakje koffie erbij. Het is net vakantie hier. Over vakantie gesproken. U zegt, ik ben gepensioneerd. Ja. Betekent dat u in deze periode, schoolvakanties, niet op vakantie gaat? Onder andere, ja, ik ben in mei met vakantie geweest, lekker in het voorseizoen. En we gaan in de schoolvakantie met onze dochter en kleinzoon. Wel in Nederland even nog lekker op vakantie. Oké. En wat gaat u doen dan? Kamperen, kan al zo. Ja, luxe hè. 2 keer, ja. Oh, luxe glamping. Ja, gewoon met een lekkere caravan. Oké. Dus, nee, maar ik vind het luxe dat je 2 keer per jaar zomaar op vakantie kunt. Dat is gewoon, Zeker. Maar dat is ook de reden dat ik dit werk ook doe. Hè, dat je een beetje extraatjes hebt. Wat deed u in uw werkende leven? Ik heb heel veel marketingcommunicatie gedaan. Bij bedrijven, bureaus. Oké. Ja. Fijn dat u geen namen noemt. Maar wat hield uw werk precies in? Stond u wel eens voor een camera om namens het bedrijf iets te vertellen? Ja, dat heb ik ook wel eens gedaan. Ja, ik heb ook wel eens gefigureerd in een reclamespot. Maar dat zijn er maar heel weinig hoor. Nee, maar het gewone werk zeg maar is zorg dat een bedrijf of een organisatie zich naar buiten toe goed kan presenteren. Ja, marketing houdt in dat je dus je personeel in orde moet hebben, je prijs in orde moet hebben, de plaats van de verkoop in orde moet hebben. Ja, dat zijn een aantal P's van de marketing. En je moet dan zorgen dat die allemaal in balans zijn met elkaar. En als je dat als bedrijf goed voor elkaar hebt, doe je het goed. Was u een goeie? Ik was een goeie. Ja? Ja. U zegt dat zonder daar over na te denken. Volgens mij niet met valse bescheidenheid ook. Nee. Want zo schat ik u niet in. Ik heb het gewoon met plezier gedaan en over het algemeen plezier gemaakt en goed gewerkt. Ja, kan ik zeggen. Mist u het wel eens? Nou, nee, niet meer. Nee. Ik heb het meer dan 40 jaar gedaan. Een hele lange tijd. Dus nee, op een gegeven moment is het ook leuk. En nou doe ik dit soort werk en andere contacten. Ik doe nog vrijwilligerswerk in de buurt waar ik woon. En, ik heb werk zat. Prima. Ik verveel me geen minuut. Wat doet u vrijwillig? Een wijkkrant maken. Samen met anderen. Hè. Heeft u toevallig ook van heel lang geleden een journalistieke achtergrond qua opleiding of zo? Nee, ik heb geen journalistieke achtergrond. Ik heb een marketingachtergrond. Okay. Ja. En hoe leuk maar is het dan? Ja? Ik vind het wel leuk om teksten te schrijven. En ze vroegen op een gegeven moment vrijwilligers voor het opzetten van een wijkkrant. Er was al niks. We hebben dat met 3 redacteuren, maken we dat. Dat is gewoon hartstikke leuk. In Deventer? In Zutphen. In Zutphen? Ja, ik woon in Zutphen en het kantoor waarvoor ik werk staat in Deventer. Oké. Ja, lijkt me superleuk. Ja, is ook leuk. Dus er was nog helemaal niks, geen wijkrand. En ja, er werd op een gegeven moment een flyertje door de bus gegooid bij mij van... heb je zin om je in te zetten voor de wijk? Ik dacht, ja, ik heb zin, ik heb wat tijd. Dus ik heb ervaring met schrijven. Gewoon doen. Ja. Nou, wijkrand gemaakt en het ziet er mooi uit hoor. Ja? Iedereen happy. Hoe lang is hij nu in de lucht? De wijkrand? Ja? Die is in mei voor het eerst huis aan huis verspreid in de wijk. 5.500 oplagen. Grote wijk in Zutphen. Dus ja, dat is heel leuk. Ja, dat is een lekkere oplage. Ja. Ja, huis aan huis verspreid hè. En ja. u schrijft dus ook? Ja. Dat betekent ook dat u de wijk ingaat om mensen te spreken, te interviewen? Precies. Dat, ja. Dus je leert daardoor gewoon veel mensen in de wijk ook kennen. Dus ja, dat is hartstikke leuk. Ja, en de mensen leren u kennen. Verbindend. Want ja. het zou dus zo kunnen zijn dat mensen op een gegeven moment weten wie u bent en dat ze met dingen die in de wijk spelen naar u komen. Nou, er zijn zoveel instanties en loketten en diensten waar mensen terecht kunnen. Nee, daar hebben ze mij niet voor nodig hoor. Dat is allemaal goed geregeld. Okay. Ja. Ik neem aan dat hij ook digitaal of is hij vooral digitaal, de wijkrand? Hij is nog niet digitaal, maar we hebben een stichting Waterkwartier, zo heet die wijk, die wel een website hebben en die hebben de mogelijkheid om de wijkrand
op hun website te zetten. Oké. Maar het is allemaal nog nieuw. En dat proces dat moet nog eventjes op gang komen. Ja. Maar hij komt op de website in meerdere talen. Arabisch, Turks. Maar dat is tegenwoordig met een tipje is dat zo, met een app kun je dat zo omzetten. Maar hij is dus inclusief. Ja, hij is inclusief. Ja, zeker weten. Ja joh. Wanneer ging u ook alweer kamperen met uw dochter Augustus. en de kleinzoon? Augustus. Ja, Hoe oud is de kleinzoon? 11. Leuke leeftijd. Mooi hè? Ja. Ja. Heel veel plezier vandaag en bedankt. ook met kamperen. En leuk om u even gesproken te hebben, want nu weet ik hoe dat dan begint met die onderzoeken die straks door Rijkswaterstaat Ja. en ook weer door ons wellicht worden gepresenteerd. Precies. Nou, ik vond het leuk om het te vertellen.